de lof weer eens vleg. Maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. Er roept een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Hin of ai? Op een mooie morgen rennen Beer Boeloe en Sipke de Stiekelberg te jaar een eindje op. Het is lekker waar. En Sipke geeft hem een boodschapblok. Hij had een tas bij hem. Zist wel? Hé, Sipke. Ga eens naar de winkel. Vreeg Beer Boeloe. Mij? Ja, vanzelf wel, Beer Boeloe. Leuk. Ik zal een keertje. Want ik wil pannenkoeken bakken. Oh, lekker, ja. Nou, maar dan eet ik haast net wel even mee, Sipke. Want doe ik dat vast net alleen, hoor. Nou, dat mij wil je. Dat is gezellig. En zo rennen ze te jaren naar de winkel. Als ze in de winkel bij de haaien komen, binnen er een heel soort dwaskes in het rek. Goh. Nou, dat is dreig. Wat voor haaien moet ik nou ha? Dus die je wel zo volle verschillende doosjes. Goh. Vindt Sipke, die het alles nog eens goed bezucht. Ja, Sipke, ik weet het eigenlijk net. Zei Beer Boeloe, wiefelend. Misschien moeten wij het eerst Vrije. Ja, Dat vindt Sipke een goed plan. ja, dat doen we. We vrijen het. Dat, zat waande, rennen ze even letter weer boeten. Maar waar moeten wij het vregen, Sipke? Hokkerij als toe keepje mast. Nou ja, zullen we toen om Willem vrijen? Ja, dat doen we. En sa zijn, sadien. Maar ze zeggen wel wat vreemd op. Tja. Als Mooike doet, uitroept... Hè? Hokker aaien? Nou, de goed keepste vanzelfs. Ja, we zijn hier geen dier van uw eigen beurs, hè? Nou ja, maar... Onke Willem beziekert nog wat te zeggen, maar hij kreeg het er net een soort tussen. Maar doet, dat binnen geen aaien van vrije hen. Die goed keepsen. Willem, dat is heel spittig van die hen, maar dan hien ze maar net... dan hien ze maar net hen wezen, maar... Zo, en nou ook opzitten, we gaan nog een soort te doen. Een beetje verbjusteren rennen Sipke en Beer Boeloe nog verder. Nou, dit is ik wat. Nou weten wij het nog net, Sipke. En wat is een vrije hen? Vreeg het Beer Boeloe hem al. Ja, een vrije hen. Wil dat dan zeggen dat er echt hen binnen die gevangen zitten? Zei Sipke zegt. Wist wat? Wij gaan naar Kekeltje die. Zij moeten dan weer weten. Ja. Want zij ben ommers in. Ja. Dat is een goed plan. Dat, even later steen ze al bij Kekeltje haar hok. Maar ze jaren. Ik zou dat Kekeltje een eilijn had, Beer Boeloe. Wat Sipke optuin. Ja, ik get het. Wat kekelt ze dan, hè? Laak het Beer Boeloe. Nou. En of dat exa is? En hoe het komt? Maar de hen, de aaien en de pannenkoeken? Morgen, maar wees je.
lekker sliepen.